Wie een idee van uw site en dan breide uit tot een echt groot boek. 10 jaar lang had de 28-jarige Kevin Drost van Blijen dwaande west met zijn boek. Kevin hie altijd al een grote interesse voor het dorp. Maar toch een besite onder tresor kwam het boek hoe de 20 jaar Blijen uit. Ik zei bij tresor dat er wat meer dorpen die ik een boek maken. Nou, en zijn dat wat uitbreid. Na zijn werk stoppe Kevin al zijn vrije tijd in het boek. En soms waard het hem te volle en stopte hij er zelfs even mee. Dat ging ik gewoon. En dan had ik het even naar Spindelijn en na een week ben ik er weer maar gaan hier. Dus de koers het eigenlijk net echt loslitten? Nee, helemaal niet. Nee. Ja, hoe viel dat als dat boek nou hast? Ja, dat is fantastisch. Ja, dat is wel even een cake.